Gitterweg Get Angers met Martijn van Loo. En nu had ik een grummel in de truit. Een grummel in de truit. Meneer, waar heb ik dan last van? Wenn ze jeetje jezen hassen en du, dat kriebelde zo in de hals. Daar had ze een grummel in de truit. En hoe kun je dat voorkomen? Een grummel in de truit, een kriebel in de keel. Wie kent dat voorkomen? Even een lekker beersje drinken, zo ik zeggen. Oh, daar werden met taas stier. Ja, zo kan ze het voorkomen. Truit, wat is truit? Trompet of gaat? Ja? Een grummel in de truit, waar lijkt het een beetje op? Jesse, kom er eens bij. Even versterking halen. Een grummel in de truit, waar lijkt dat op? Wat is een grummel in de truit? Weet ik niet. Nee, ik dacht truit. Nee, ik kom me wel bekend voor, maar niet dat ik gelijk pats weet. Een grummel in de truit, waar heb ik het dan over? En de grummel in het truit, over je keelschapen, toch? Die woorden, hè? Waar denkt u aan? Grummel? Geen idee. Echt niet. En truit ook niet? Trut? Dat zou je zeggen, hè? Maar het is dus eigenlijk een kikker in de keel, noemen ze dat hier. Oké. Een grummel in de truit, dat is als je een dingetje in je strot hebt, laat ik maar zeggen. En dan, ja, dat is een grummel. Ja, dat klopt. Heeft u dat wel eens, een grummel in de truit? Nou, en of? Heel Rotterdam weet het al. Denken die mensen dan niet meteen van, zegt ze nou trut? Ja, trut, dat was het ook. Bij hun is een trut iets heel anders natuurlijk dan wij hier in Limburg zeggen. Want mijn zus belde een keer en toen hadden we visite in Rotterdam. En toen heb ze een grummel in de truit. En die twee die zaten op de bank, die Rotterdammers, en die waren aan het kijken. Jan, ze hebben een grummel in de trut. Een grummel in de truit betekent niet dat je letterlijk een kruimel in je trompet hebt zitten, maar dat men zich verslikt heeft en je een kikker in de keel hebt. Even goed je keel schrapen of een paar keer hoesten en je keel is weer vrij. Of je spoelt het natuurlijk weg met een biertje.